De schutterij is eigenlijk ontstaan uit buurtwachten, gildes. Vroeger was er geen één militair leger. Elk dorp had zijn eigen leger en zo is de schutterij eigenlijk ontstaan vanuit die legers. Maar het leger en de schutterij liggen nu heel ver uit elkaar. Vroeger was het echt bedoeld om dieven weg te jagen en zo, maar nu is het echt gewoon om plezier, optochten en zo. Dus dat is nu wel heel erg veranderd. Ja, de schutterij op zich was een soort politie van vroeger. En daar had je ook een hospitaalsoldaat in. Dat diende dan eigenlijk als een soort ambulance-medewerker. Vroeger mochten er ook eigenlijk geen vrouwen in de schutterij, mochten er alleen mannen in. Het was vroeger ook niet alleen de verdediging. Er was ook altijd een band met de kerk. Maar ook door een sociale verwevenheid. Dus er is een hele sterke sociale betrokkenheid binnen die schutterij. En dat is wel ook in de loop van die eeuwen, dat ze nu nog bestaan, ook altijd wel een constante geweest.